Goeien, het is man die sectie maart. Welkom bij Bient. Maar Joen Bram Nauta, hij presenteert de drie nomineerden voor de Frieske onderneming van het jaar. Huiseconoom Jouke van Dijk die neemt de temperatuur op van de Frieske economie. En Rijtse Spanninga die zoekt graag zien dat snoppersgwordautomaten vult worden met fruit. In het skoft weten de snobbers net goed wat ze nou tinken matten. Echt fan ben ze net van u's fruitautomaat. Ja, Rijtse, dat is verwacht. Als we kies de klommen maar snoppersgwordautomaat. Ja, dat is uw spul en dan maar mijn oude bloeien. Maar goed, ik kan straks misschien wel eens even goed uit de doeken van dat er echt een heel soort alternatieven binnen om hier echt wat aan te doen. Dat is een soort van Jamie Oliver, was al die rotzooi daar van die squal nog. Ja, ik wil me net vergelijken met Jamie Oliver, maar ik wil er echt, inderdaad echt daadwerkelijk wat aan doen. Ja. Oké, nou, we hebben een mooi filmpje maken, zeker zien. Ja, Hokker onderneming wordt dit hier de beste van Friesland op 21 april, dan weten we het. Maar eerst maakt we het in Bient de drie nomineerden bekend. En daarvoor zit Bram Nauta hier van de stichting Verkiezing Friese Onderneming van het jaar. Nou, dat is altijd wel even spannend, denk ik, deze dag voor de nomineerden. Ja, zeker. Het is een bijzondere dag. Vanmorgen ben ze bezocht en vorige week hebben we het oerlezen met de jury. En is uit een korte shortlist van 8 binnen er uiteindelijk 3 uitkomen. Ja, want hoe kom je hem überhaupt om bedrukken? Waar maak je om voldaan? Nou, er moesten verschillende voorwaarden voldaan. Maar de belangrijke vraag is van hoe komen we er daar? En daarvoor binnen er een hele protte mensen eigenlijk het hele jaar terug kennen ze in de provincie van wat bad er al hier. En als er eens een keer wat leest of wat just, dan kun je even een mail sturen. Bedrijven kun je zichzelf aanmelden. Maar wat ik heel vaak gebeurt is dat iemand een oorbedrijf aanmeldt van dat zijn pareltjes die we nog krijgen wat te weinig zeggen. Daar zullen ze wat met wandelen. Maar het gaat dus net alleen omdat ze dikke winsten maken, maar dat ze innovatief binnen of wat dan ook. Innovatie, personeel, people, planet, profit. Dat binnen ook de drie kenmerken. Oké, nou dan kan maar de drie uit. En verslagjouwer Miranda Werkman die zag ze goed op. Waar wordt de beste Frieske ondernemer van het jaar 2015? Nou, de nomineerden die we goed bekendmaken en wij zullen ze verrassen. De eerste is fotocadeau hier in Kollen. Op ziek naar Halbe Boersma. Waar is meneer Boersma? Dit is de man. Dit is de man. Lokwijske, want je bent nomineerd. Nou, dankjewel. Wat ga je nou de rest van deze dag doen? Niet veel meer. Ik ga zo naar mijn oma, ga ik het even vertellen. Hier, je belt al. Ja, echt waar. Gaat de oma met naar de finale? Ja hoor. Het komt op Omroep Friesland. Ventura Systems in Bolsward is ik een van de nomineerden. En daar binnen er al wat mensen die tjuggen. Spannend. Jeroen de Nooijer. Ja, dat ben ik. Ja? Je bent een van de drie nomineerden. Nou, dat is mooi. Lokweeske. Ja, dankjewel. In eerste instantie wilde hij meedoen met de verkiezing. Niet? Nee. Wat dan? Maar uiteindelijk heeft het personeel en gewoon de hele groep hier toch aangedrongen om mee te doen. Ja. Waarom wou het personeel zo graag meedoen? Nou, ik denk dat we wel trots zijn op dit bedrijf. We maken busdeuren. De beste busdeuren van de wereld. Steen we op een jouwer bij de laatste bekendste marketingkandidaat. Dat is DMT Environmental Technology. Goedemorgen, ik ben op zoek naar Erwin Dirksen. Die is even in overleg. Nou, ze hebben vaker prijzen doen. Dag, bent u meneer Dirksen? Ja, ik ben meneer Dirksen. Erwin Dirksen. Dag. Gefeliciteerd, u bent genomineerd. Dank u wel. Met uw personeel natuurlijk, hè? Ja, we doen het met z'n allen. Ja, Mag ik uw bloemen overhandigen? Dat mag. Alsjeblieft. hartstikke leuk. Dank je wel. Kunt u in één zin uitleggen wat uw bedrijf doet? In één zin. Wij werken aan een duurzame, of ik moet zeggen aan heldere groene en welvarende toekomst. Dat doen we met cleantech apparatuur. Vind je het leuk dat je hem nomineert binnen? Ja. Ja, dat is leuk. Dat is altijd een goede opsteker, ook voor de mensen hier. Je wilt altijd, net als in de sport, onderdeel uitmaken van iets wat succesvol is. Wat zou dus door Rijtse? Het spotten nog net direct uit het enthousiasme. Nee, dat is in die boel net iets meer mooi van. Maar Nee, dat wie een bedrijf wat inderdaad zelf net zo volle zin hier, maar als je mooi werken doen het heel graag. ja, dus die hebben hem stimuleerd. Nou, dan kom je er tot treien. Fotocadeau, Ventura en DMT. Het treien hele verskate bedrijven. Ja. Laten we de eerste er even uitpakken, dat fotocadeau.nl. Ja. Waarom doet hij mooi? Fotocadeau, waarom ze mooi doen, dat ken ik Nee, niet maar waarom vertellen. doet hij mooi voor de beste? De jury, en ik zit daar net in, ik zit in het bestuur, maar de jury die het 8 bedrijven gepresenteerd kregen. Fotocadeau voelde erin op
Omdat ze heel snel groeien. En wat zij fantastisch doen is in alle zoekmachines op het goede moment voeren. En vervolgens hebben ze de organisatorische en de logistieke zaken uitstekend van elkaar. We toch goed jot verzinnen wordt. Ik dus bij een webbedrijf, juist er weer nog iets nice dat er een heel soort web omkomt. Dat gaat hier al heel goed en ze zijn innovatief. Nou, dat is dus hier een helder. Ventura Systems, Bolzet. Ja, Ventura Met dwarren. Maar dwarren, in busten. Dat betekent het net, maar ze gaan een hele vrouw door. En dit is een bedrijf, ja, ik werd exporteerd. Past ik heel mooi bij uw thema van dit hier, grensverleggend. Eigenlijk amper klanten in Nederland, let's say in Friesland. Ja, ik heb natuurlijk een heel soort dwarren naar Heerenveen, maar die busten in de hele wereld ik weer oer. En dit bedrijf is erg duurzaam, zeer innovatief, eigen research en development afdeling. Kortom, ik weer een prachtige concept. Ja, enthousiast personeel, want daar zie je die net mooi in. Ja, en dat laatste, ja, dat vind ik altijd ingewikkeld, want dat draait dus over systemen met lucht, leuk, hè? En ja, air en nou ja, milieuzaken. Hè? Milieuzaken, ben ingenieurs. En ze bedenken een heel soort mooie producten die ik weet een heel groot deel van de wereld uitkennen. En wat daar zo bijzonder in is, dat ze al die producten in regie maken laten bij ondernemers. Ik werd in Friesland van een heel belangrijk pad. Mijn oren worden, ze hebben daar ben je op lied van. Dus ze hebben zelf mensen ontwerpt, maar ik een heel soort detaillevering. Ja. Nou, dit is een opmaat voor een grote verkiezing op 21 april, maar net in Friesland. Nee. Voor het eerst. We hebben dit hier de 24e editie. En voor het eerst geven we de Greenzoer. We gaan naar Havelte. Waar vroeger het Friese bataljon ziet. En dan geven we in de Johannes Postkazerne waar een bijzondere dag mee. Maar waarom daar? Omdat we elke keer een nijplakje zieken. We hebben een hele mooie finale dwan kennen. En om een reden van dat de 1200 hier linie is, maar het Friese bataljon, geven we naar Havelte daar. En grensverleggend. Ja, zo zie je het. Grensverleggend. Het is maar 10 minuten nu de grens in. Dus, nou, en daar is dan niet een suggestie? Nou, ik heb al even geïnformeerd natuurlijk, hoe gaat het. Maar wat kringen we altijd? Wijzes kringen we het altijd. De blauwe haap. De blauwe haap. Oké, nazi. Ja, nou, misschien wel, maar het zal me even doorwerken. Er komt vast nog wat bij. Okay, nou, er breken spannende tijden om. Ik zal even vertellen hoe je stemmen kan. Want dat kan. Dan moet je even naar de website die nou onder in beeld komt. Dan kun je stemmen. En dan weten we 21 april in een live-uitsturing bij Omroep Friesland. Waar het de beste onderneming van Friesland is. Ja, aanspraten we ook hoe de ravage op de eilandengroep Vanuatu. Journaliste Johanna Brinkman die wie daar tweeën en maken een film over de dreiging van zo'n grote ramp. Dat is een bekend recept in Oorien. Na de stedenverkiezings van Waasdial vregen wij alle weken een Fries naar zien of haar dream voor uw provincie. En deze keer is het onrijtse. En Rijtse heeft van alles lekkers mijn naam. Ik heb... Het het er krijgen, maar dat is toch vies dat bij een volle met snoppensgoed krijgen, hè? Ja, minder... ja, oorsnoppensgoed. Oorsnoppensgoed. Ja. Nou, lieve, het is een dream, maar dreamen met verwezenlijken worden, dus dat zou ik me echt 100% verliezen. Maar spreek hem nog eens uit wat we... Nou, mijn dream is echt dat alle snoppersautomaten, vooral op de voortgezette opleiding, dat die gewoon verdwijnen. En ze hoeven er net uit, maar dan moet er wat over zien. Dat is hier. En ik zou graag willen dat de kantines, die daar dan ook nog een keer binnen, dat die frikandellen en die broodjes en die soorten pizzaslices, dat we daar eens een keer wat over zullen doen. Dat is toch heerlijk, man? Dat is heel erg lekker, zo nou en dan. Ik heb geen enkele illusie dat ze denken dat ze het net eten, maar ik vind net dat we het aanbieden moeten. En ja, dat is het hele verhaal. En ja, ik heb zat voorbeelden om het oor te doen. Ja. Ze wisten even zien hoe het gaat. Adje begint te saboteren op een squalle. We gingen naar de RSG Magistraal Venus en we sleutelden daar wat aan de snoppersquad apparaten. Zie maar even wat er gebeurt. Wat nou als er een heel soort zoengwot uit de snoepautomaat komt? Ja, misschien is dit dan wat te. Laten we simpel beginnen. Ja, dames, hij dochter serieus appel zien. Zie wat er gebeurt als je snoep bestellen, maar een appel erbij krijgen. Machteld zucht de appel, twijfelt, maar kiest toch voor het snoep. Wielst het idee haar vol onstjit. Ik zou wel eens wat vaker een appel of iets oors gezonds eruit hellen. Dus ja, ik vind het wel goed. Een boel shit, nee, een boel appels. In het skoft weten de snobbers net goed wat ze nou tinken matten. Echt fan ben ze net van uw fruitautomaat. Iedereen
iedereen houdt van snoep, maar ja, ik zou eigenlijk ook wel, als ik geld heb, wat eruit halen. Alleen als die appel zo valt, dan lijkt het me niet meer lekker. Dus die beursplekjes. Ja. De conciërge krijgt een bulte commentaar als er een briefkop hingend maar de mededeling dat de snoepautomaten vervangen worden zullen door fruitautomaten. Nou, ik vind fruit niet zo lekker. Ik nooit fruit? Nee, wij hebben altijd snoep. En snoep is ook veel lekkerder, dus ik snap ook niet waarom ze fruit gaan doen. Want dat verkoop je veel minder. Dus wat ga je dan doen? Gewoon naar de appie. We ben ik net zitten bleu maar die appels. Deze jongens die hadden lekker van eten en die hadden vitamines in elk geval we binnen van Joet. Nou, grote paniek wie het nog krijgt net, Rijtsen, maar er kwamen wel wat dun voorbij. We denken, ja, die balen echt, die ben. Ja. Maar dan zou het ook in van, ja jongen, wat maakt het mij uit? Dan ging ik toch lekker naar de appie. Ja. Nou ja, dat doen ze dan toch? Dat is nogmaals, zo krijg ik al. Het is een illusie dat stinkt dat die band dat net doen. Dat doen ze inderdaad ik. Maar het is ik zo dat, nogmaals, ik vind gewoon dat het gewoon net kan. Waarom zoest dat nou aanbieden? Dus het feit dat het er is, Big Leagues. Dus het maakt eigenlijk squal gewoon helemaal... Er moet helemaal niks te kepen in wezen. Wat dat is net weer, natuurlijk moet er wat te kepen wezen. En bij mij is ik gezond, moet ik eten. Maar dan moet ik gewoon hoe nadenken, wat doe ik in die automaten? En ja, ik weet gewoon uit, en dan kast ik gewoon even naaien, maar eens op internet. Maar er wordt echt een heel soort yield aan verzinnen. Die squallen krijg ik gewoon yield voor, dat die automaten staan. Dan hebben ik nog eens een keer dat het voedingscentrum, die het 2015 uitroepen, dat ze zeggen van ja, wij willen eigenlijk dat alle squalkantines in 2015 zoener binnen. Nou, dan maken we echt heel hard aan de slag. En wat zoest dat dan wel? Want er is van alles maar. Nou, ik heb van alles meegenomen. Hier zit een wrapje in. Hier binnen van die soort muesli-repen. Ja, misschien ben je er net gelukkig van, ja, als je wat kersttomaatjes krijgt. Maar ze zijn echt heel lekker. Een salade. Het is toch net cool dit, hè? Ja. Wat zei je? Dit is toch net cool? Nee, maar dat kerst toch cool krijgen als nee, maar cool, hier is zin van hip. Oh, dat is ook cool. Oh, die is net cool. Ja, dat valt nog te beschermen. Ja. Want ik denk gewoon wel dat wat heel belangrijk is dat het er gewoon goed uitzien. En ja, ik daag iedereen uit, alle squalbesturen daag ik uit van neem maar contact op, want we matten er echt wat aan het want en dat was toch dus echt bij die squaaldeel? Ja, daar wil ik me echt voor inzetten. Zeker. Neem goede beveiliging mee, want ze willen lelijk, hè? Daar stonden snoppers goed kost. Geen probleem. Nee, dat valt wel wat. Oké, nou, Rijtje Safine die vanzelfs op. Bedankt in ieder geval. Dank je. En wij mogen hier aan zo wat van mij nemen? Nou, dat is altijd zo, toch? Nee, natuurlijk. Heel gezond. Nou, hier, als je een heel gezond bakje voor de kantinebank. Kijk alvast bij die. Oké, ik let het. Ja, jongens, dit gebeurt er dat Rijtje bij hem komt. Ik kies het zin. Ja, lekker. Mooi wrapje, een stukje watermeloen. Oeh, is het hier? Ja, die is ook altijd zo. Ja, advies toch. Ja, we zullen even de chaos hebben op een van de eilandengroepen van Vanuatu. Want de Arroende Vreed had de cycloon Pam daar van grote verwoestingszwargen. Het wie de zwierste cycloon van de laatste 60 jaar. Johanna Brinkman die ging 2 jaar voor haar studie culturele antropologie naar Vanuatu om een documentaire te maken over dat eiland. Dagen voor de cycloon echt oer Vanuatu heen raast het. Toen hier ik al jet dat het komen zou. We konden op de radarbeelden steeds maar zien dat het er kwam en dat het echt rechtstreeks oer Vanuatu heen raast. Voor haar studie woerde de 26-jarige Johanna Brinkman van Sint-Anne uitziekje hoe het is om op een eiland te wonen dat altijd een risico is op een natuurramp. Voor het onderzoek gaan ze naar Vanuatu in de Stille Oceaan, want dat is het meest kwetsbare land van de wereld. Voordat ik kwam, dacht ik van die mensen binnen heel erg angstig of die hebben alle dingen om zich te rieden. Maar ja, dat is eigenlijk net zo. Die mensen binnen heel erg relaxed. Heel erg bleed, liep je steeds maar van day to day. All we think about is just to stay as long as we survive. That's it.
Because it's our country. If we be afraid of, where are we going? It's our land. We just block all the windows. Here, all around, huh? All around. And are you doing something with the roof? The roof, we just put the sun beach, you know, yes, on the back. Things like it's heavy. The back here, we put all the sun beach inside. Then we put it on the top. Toen ik er wie, toen wie in de meesten zag van, nou ja, er komt je te praten over natuurrampen, maar er gebeurt je net zo volle. Dus ja, we kunnen het net zo zeggen wat er al hier mogelijk is, steeds maar. Is dat verloren nou, zo'n Pam, de cycloon? Ja, ze gaan nou wel tro dat er echt iets heel ergs gebeuren kan. En dat is, ja, ze gaan altijd tocht van, er komt hier net echt zo'n grote ramp. Is er nog een keer in? Ja, ik wilde heel graag weer naar daar. Ik ben heel erg benieuwd hoe die mensen nou omgaan met de hele situatie. En ik wil ook weten van wat is er nou verloren in het besef van deze mensen. En of dat het ja, misschien ik wil net. Het is heel interessant om dat te beseffen. Ja, indrukwekkend. Laten we hopen dat er gauw genoeg help komt er. Ja, één keer in de 3 maanden bepraten we hier de economische taston van Friesland. En dat doen we met onze huiseconoom Jouke van Diek van de Rijksuniversiteit van Greens. Ja, zonder dat we nog verklappen wat het cijfer is, ben je wat fleuriger als de vorige keer. Want toen hadden we 4 van heel te pakken. Ja, maar heel iets beetje. Het gaat een beetje vooruit, maar het houdt nog net over. Ja, zullen we eens even zien hoe jou de thermometer, wat voor cijfer erop komt? Ja, prima. In Friesland verdienen we geld vooral in de landbouw, het toerisme en de bouw. We binnen een provincie met een soort lietse ondernemers. De crisis had ik hier botaslaan. Hoe stiet de Friese economie er nou voor? Een saus. Nou, ik weet het. Hoe winnen ze bliet op school? Had je maar een saus thuis kwam? Nou, in ieder geval voldoende. Maar als ondernemers denk ik, en heel zo door de meesten niet, zie ik niet te geloven richting een zon en een 8. Ja, maar waar net succes. Maar rennen we achter? Nou ja, het is nog steeds crisis en dat ik zo naar de werkloosheid, die is nog steeds heeg. En dat ik eens even in de kranten zie, wat kom ik dan voorbij van dat de rechtsbank misschien baan verliezen zal. En er komt geen berichten van dat er banen bij komen. Ik zie wel wat positieve dingen, maar bij wat innovatie van bedrijven die wat nice uitvinden. Maar laten we eerst even dat negatieve keer, want zo bouwen we het op in dat cijfer. Anders kom je net op een size. Nee. Er is dus het soer, het rugbankenverhaal. Ja. Daar wordt heel iets onlutsen, hè, on de rugbanken. Wat is nou het nice wat jou dit op baseren? Nou, dat nou weer. Het is al heel vaak dat er weer instanties binnen die in Ljout zitten, die naar Greens gaan of die naar Zwolle gaan, of misschien helemaal verdwijnen. Wat voor instanties binnen? Nou, of in een zware verdwijnen baan. De oorhiet is onbezuinigen en ontsaneren. En dat betekent dat er al je banen verdwijnen. En ja, dat is net goed voor de economie. En in de marktsector komen er net genoeg bij. En op dit moment binnen negatieve berichten eigenlijk over het aantal banen ja, groter dan de positieve. Ja, en dan vooral die rugbank. Nou, we kennen even zien naar beelden van Sneun. Dan wordt er onder leiding van politieke partijen wat er demonstreert. Nou, er waren net een soort kiezers die erbij kwamen. Hoe serieus is dit nou? Want binnen al hier nog maar het visieplan. Hè? Hoe serieus is dat nou voor Friesland als ze verdwijnen zo in die 60 baan? Nou, als die baan voortgaan, dan betekent dat er toch echt weer heger opgeleid gaat voort. Nou, die verdien je weer wat meer. Er zit echt weer banen onveilig, want die eten in de stad eens even een broodje en dat soort dingen. Dus dat is gewoon een soort negatieve spiraal als dat soort banen steeds verdwijnen. Okay. Nou even uit het zwiert, want er ben ik positieve loeren. En wat pik je er dan uit? Nou, wat mij opvalt bijvoorbeeld dat, ik zeg een bedrijf uit Halm, Van der Meulen, bekend van de toosjes en van de biscuiten. Nou, die hier een innovatie. En dat verwacht je eigenlijk net. Het is ook goed dat het in dat gebied gebeurt. Want in het noorden van Friesland gaat het economisch echt minder dan in het zuiden. En dan denk ik, nou, zo'n bedrijf uit Halm, die vinden wat nice uit. Het broodchipje, het is net helemaal duidelijk wat het is, maar het is wel een innovatie. En er gebeurt een groot geld in investeren om dat nou echt te ontwikkelen. Nou, dat vond ik echt een heel
heel positief iets. Want je verwacht je dat eigenlijk net van 100 jaar oude bakkerij, dat die zo innovatief binnen. Ja, en want rijdt ze door Hesterek weer een vinger in de pap? Nou, vinger in de pap. Wat is dat, een broodchipje? Ik ben vregen terug van de Meulen om marketing, hoe de smaken en ook een stukje ontwikkeling van wat combineert nou het beste. En daar adviseer ik hun Maar wat is een broodchipje? Want ze zijn heel geheimzinnig. Chips van balen. Het is echt... En er zit Zit dat er zuid? Nee, chips is iets lietser. Maar het is zo dat het is echt biologisch, het is puur en dat voldoet gewoon aan al die dingen. En het is maar recht innovatief. Dat is het echt, hè? Maar we binnen al lang net, want we zitten nog helemaal in die ontwikkeling. Ja. En ze hebben dus, want daar geven we even in, want ze hebben €1 miljoen gekregen van de provincie om dat... Kriegen. Nou ja, linie te krijgen. Nou ja, daar zitten. Zullen we even zien naar Halm, want dat is wel bijzonder, hè? Ja. We hebben hem even naar Halm van Boppen. Ja, dit gebeurt uit je op Google Maps Halm in typen. Dan zoom je in op een dwarpje en jonken dat dwarpje, ja, daar is toch wel een industrieterrein, maar voor jou een grote bedrijf. De koekjes verzels, de toast en de biscuiten en nog een verviersbedrijf. We zeggen hier, nou, wat reed maken is het gebied dat opkocht is toch de gemeente. Om huiseigenaars uitkocht om daar ontwikkeling te kennen. Dus dan krijg je eigenlijk een soort van raket, hè, of net? Dat je aan de ene kant kun je yield krijgen van de provincie, maar echt de gemeente helpt nog mooi. Ja, precies. Dit is een mooie ontwikkeling van zo'n bedrijf dat het uitbreiden wil, maar er natuurlijk ruimte wijzen. Nou, de gemeente gaat dat nou regelen, maar de bewoners afspraken te maken. De provincie die steekt er geld in om dat product heel goed te ontwikkelen. Maar ze jou het net samen voor, het is geen subsidie. Nee, als het product een succes wordt, dan komt het geld echt weer waarom bij de provincie. Nou, dat is eigenlijk de manier waarop je dat soort dingen oppakken moet. Ja. Ja, nou, dat is mooi. En dat het dus ik slaagt van dat nu al in, want daar komt het wel. Maar dan ben er ook bedrijven, en dat vind ik wel aardig, je kiest een bedrijf van het kwartaal uit. Waar moet je dan voor kiezen? Nou, dat denk ik van dat jachtbedrijf De Vries in Makkum. Dat vond ik heel mooi dat die het leerbedrijf van het IR worden binnen in heel Nederland. Nou, dat is een ondernemer die zijn verantwoordelijkheid neemt. Die had technisch personeel nodig en die zei ze, wij investeren daar zelf in. Wat samen met een ROC. Maar wij leiden echt zelf personeel om. We stellen er echt geld in, want wij met vakmensen gaan. Nou, ze gaan een hele specifieke branche met die scheepsbouw. Nou, dat ze daar zelf echt mee bezig ben en dat vind ik heel knap. Ja, daarom het bedrijf van het kwartaal. Kan ik even zien waar hij beelden van doet die opleiding begon? Ik denk dat het bedrijf op zich heel erg aanspreekt. En ook het concept dat je dus werken en leren op een bedrijf. En dat je als jongen of famke net naar school hoeven op een locatie ergens in Ljouwert, Heerenveen of Snits. Dus dat het heel erg aanspreekt. Je verdient gewoon salaris, je krijgt een contract bij ons. En je maakt je kans op een vaste baan bij ons bedrijf. Het is sowieso een passie voor mij om met techniek aan de gang te wezen. Ik vind het gewoon heerlijk om lekker met de hand bezig te wezen. En ja, ik zie hier gewoon een grote uitdaging in. Dat in kolom. Ja, we zeggen, nou, je krijgt onrefereerd de Vries Ecken winnaar van de verkiezing, van de Fries ondernemer van Tier. Ja, en dan kom je tot een size. Wat moet er nou even kort en krachtig nog gebeuren om het de zon te maken? Nou, dan moet er echt naar je baan komen. Dan moet ik echt in de publiciteit zien van hey, dat bedrijf dat breidt uit of die beginnen naar je vestiging. Dat het echt arbeidsplakken opsmiet. Want dit zijn natuurlijk prachtige ideeën en innovaties. Maar het moet hem echt naar je vertalen in meer banen. En als dat gebeurt, dan gaat het zeker omheen. Ja, wat denk je ook wat? Kan het toch omheen? Ik denk dat het omheen gaat en heb ik het idee dat we de tent naar boven daar inzetten. Ja, toch? Ja. Ik ben ook al van 4 van heel naar 6, dus ik ga een goede kant uit. Ja, maar dat komt wel goed, toch? Ik heb er alle vertrouwen in. Als het elke taal een puntje is, dan geven we een mooi item. Okay. Precies, maar de crisis is wel heftig en daardoor het even verdoor is. Ja. Nou, je bent hoe 3 maandje weer en dan stekken we die thermometer 3 en laten we zien wat er dan wordt. Zo is een heel zo'n. Nou, dat zullen we dan wel. Heren, bedankt al je voor je verhaal. Dit wie het verjoen alweer biedt. Morgen ben we er net, want dan hebben we een speciale verkiezingsuitsturing. Van nou dus een hele mooie joen verder. Op woensdag 8 maart bepalen jou welke keuzes maken worden de komende 4 jaar hier in onze provincie. En op dinsdag 9 maart vertellen de listloekers jou wat ze vinden. Het debat van Omroep Friesland en de Ljouwerter Kranten. Weet wat je kiezen en sjoch. Op 9 maart om 4:06 naar Omroep Friesland televisie. Het debat.